Goeie. We zijn in Dordrecht en we staan bij de haven. Nou, de haven is vol, dus we staan op het parkeerplek van de haven. En ja, Dordrecht, waar wennen te rekken weer? Inderdaad, Kees van de volgende bestemming. Nou ja, waar ken Kees net? Kees kan op paard ook, want hij stuurt altijd naar op paard, zei er. Nou, je komt wel iets meet and greet zien met Kees. Nee. Nou, we staan bij Kees, de bekende vlogger natuurlijk. Je kent hem al wel, de vloggende bestemming. Leuk dat Sjors naar je op paard. Ja. Zelfs Kees kan op paard. Nou, Ik val gruwelijk door de wand volgens mij. Ik heb wel jaren met Piet Paulusma gewerkt. Paulus Pietsman. Paulus Pietsma. Ja, ja. Goedemorgen. Ja, Goedemorgen. ja. Het barbecue weer. Wij noemden hem altijd Piet Lee. Want hij had nooit gelijk. Ja, Ja, klopt. Lee. Ja. En het was altijd even een graadje of 4 warmer. Ja, precies. Om de kijkers een beetje tevreden te houden. Ja, inderdaad. Nou, Nou, mooi de stootjes naar op paard. En Ja. wij kijken naar de volgende bestemming. tot de volgende bestemming. Hondje. Tot ziens, jongen. En groet aan Theo en Trixie Ja, doei. en de hele band. de hele band. Hallo, hoi hoi. Nou, toch nog